optie. Ik heb er nooit verjeerd. Maar dat is best wel een malle doos, hè? Oh, nou, we zien wel hoe dat komt. Ja. Wij alle hier ben wel benijd hoe het wordt. Ja. Dus je bent wel één voor wat gekkigheid? Nou, een beetje bellen, maatje, is nooit verkeerd. Beetje doen, Shisha, dan ben je naast de piggekken te heel wees doen. En dan moet wij mij wel, maar ik ken het nog, want ik kom correct bij de masseur bij. Och, ik heb versleten knippel. Och, maar wel jammer, maar. Dan ben je wel eens een beetje van gek, man? Nou, wat voor gekkers zijn ze wel eens nou, maar het bedat het wel wat. Ja? Nou, goeiemorgen iedereen. Heel hartelijk welkom vanmorgen de Haarlem Shake. Het is misschien wel bekend bij hem, de band die durven het, maar Paak en Beppe die kennen het van een mooie Jirik zeker heel goed. Con los terroristas. Jo, ging dat ik wel aardig wil in. Ja, ik mag graag een beetje gek maken. Ja? Ja, we mag het wel, maar ik ken het wel. Je moet het een beetje maatje in het leven, nou? Ja. Ja. Hoe ging het? Nou, naar de omstandigheden redelijk wel, hè? Of in weer midden in Afrika. Godverdorie net aan. De wilden dat ze gek nog net. En wat vond je van de muziek? Nou, wel leuk. Ja? Ja, hè? Ja, hè? Ja. Gong je net hem al? Nee, ik ben net koud man. Maar ik zweet er ook van. Ja? Ja, al je emoties, nou. Dat komt dan altijd naar los. Emoties? Ja, als al dat spul is, in die pas ik hier op de tafel staan. Nou, ik kom je hand kwalijk stus houden. Wat vond je van de muziek? Hek en deze jet. Wat ik hier de muziek van me nou. Wat vond je van een doosje, Krek? Nou, lekker. Ja? Ja. Hup, mijn Janneke, stroop en kan. Laat dat kind nog maar dansen. Hup, mijn Janneke, stroop en kan. Laat dat kind nog maar dansen. Hup, mijn Janneke, stroop en kan.